Van verzoekjes gewoon maar eventjes naar ons podium hier. Ons voor het sterrendook. Ja. Stonden Pier en Stuf opgesteld. Goedemiddag mannen. Goedemiddag. Vanuit Boksem of zit je ook zangers geweest vandaag? We noemen vanuit Boksem. Daar is vanavond een Boksemse vastelovens binnenzit geweest. Daar mochten wij presenteren dat we van tevoren moeten opnemen. Vanmiddag hebben we dat gedaan. Dus, en daarna zien we meteen hier naartoe gekomen. Noorderstudio, Leudal komt goed, maar eigenlijk heb je ook best wel een connectie met de gemeente Pelamaas. Jazeker, ons liedje van dit jaar, De Verkierje Verkleiden, dat is namelijk geschreven door Mark van Mulkom, hier uit Kapel. Komt er vandaan. Daar zijn we hartstikke blij met dat we met hem dit liedje hebben mogen maken. Want het heeft geen windeieren gelag. Vanuit bijna 100 inzendingen naar de top 20 gegaan. Want je ziet in de finale gekomen van het LVK dit jaar. En met dus de verkeerde verkleiden. Dadelijk zullen we nog even weer praten. Maar nu zou ik zeggen, laat hem vooral eens even een keer huren. Bier en Stuffy dus met de verkeerde verkleiden op het podium van de vastelovens samen uitzendingen. Hey! En doe maar lekker. Hey, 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 ja! Oh, hey! Ja la la la, ja la la, ja la la. Ja la, ja la la la, ja la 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 la. In de verte stinkt mijn meetje gent te drinken. Zo'n piratenpleitje in een sjoerkorset. En heel lang blond haar, dat leek nog mee te winken. Dus ik hofste naar dat prachtig silhouet. Ik greep haar om haar middel vast, het vulde angst in mijn hein. Daar sting ik knalgoed met de mond vol tijn. Het was de verkeerde verkleidje, maar een prachtbelevenis. Wie ze dichtbij, dus mis ik ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, toen het hier was geloven is. Doe maar met! Ja la, ja la la la, ja la la, ja la la. Ja la, ja la la la, ja la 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 la. Aan de tap door sting de lange get te hangen. Eine bunker proosten op het goed geluk. Vaste loven streun, des moer we nog verlangen. Dus ik rende erheen en sprong hem op een ruk. Ik greep hij beste kamerol en ik hing om zijn nek. Aan de gezichten om ons heen zoek ik het trek. Het was de verkeerde verkleidje, maar een prachtbelevenis. Wie ze dichtbij, dus mis ik ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, nu het hier was geloven is. Zoekleef! Vasteloven, ik breng bij ons de lach. Schoene momenten, onverwacht. Vasteloven, geniet de dag en nacht. Ik heb vriendschap voor het leven hier gebracht. Was de verkeerde verkleiden, maar een prachtbelevenis. Wie ze dichtbij, dus mis ik zit mis. Het was de verkeerde verkleiden, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, toen het hier was geloven is. Ons hangt de joet aan de volk was geloven op zijn best. Ja, Pier en Stuf, ja, met de verkeerde verkleiden. De 13e wacht je naar mij geworden. Ja, Zeker.
Ja, zoals gezegd vanochtend dus opgenomen veel vanavond de vastelovensquiz. Ja, wie is verder dit vastelovensseizoen voor u? Want ja, als finalist van het LVK kennen ze normaal best wel overal optreden, zeg maar, tijdens de vastelovend. Wie is dat dit jaar? Ja, we hebben het nog vrij rustig gehouden. We hebben dus ons quiz, daar zijn we wel een hele dag mee bezig geweest. Om het te maken, de vragen, alles. Dus omdat, ja, de avondklok, 9 uur. Ik is het heel vooral. En nu mochten we bij PNM optreden. En eigenlijk hebben we het dan eigenlijk ook alweer gehad voor dit seizoen. Maar dat is ook het hoogtepunt natuurlijk, hè? Dit is het hoogtepunt, ja, zeker weten. Laat hem eerlijk zien. Dan mogen we even stroeten. Ja. Er zijn veel dingen waar ze op hoop zijn. En de ene is er dan eigenlijk hoe ze komen optreden bij PNM. Ja, dat is lange koesterde wens. Maar wie anders is het inderdaad dan andere seizoenen? Want ja, dan heb je overal in Ludal en in Pillemaas rond kunnen gewoon. Ja, dat is inderdaad wel verschrikkelijk balen. Maar ik denk dat iedereen dat wel heeft. Je kunt wel een optreden door in de studio en zo allemaal, maar wat wil ze is eigenlijk toch contact met de mensen. Hè. De wil een plein hebben, een podium, de wil ze gewoon genieten en dat mensen genieten. Nou ja, als we proberen zo door de camera heen te kijken dadelijk bij het volgende nummer, misschien ga je iemand toch wel een high five geven of zo. Laten we het toch dan even op. Komen we doen. Op die contacten, toch? We laten de mensen toe. Dan komen de hoeskamer in. Ja. Wat is het tweede nummer wat je gaat brengen? Het liedje waar we in 2016 met in de finale van het LVK hebben gestangen. Toen werden we 7e, dus dat is nog altijd de hoogste prestatie die we ooit hebben gehad op het LVK-gebied. En dat is de kracht van de lach. De kracht van de lach dus. 7e in 2016 op het LVK. En nu hier bij Omroep PNM. Pier en Stuf. Met de vastelovend hinkt je humor in de log. De lach sussen en overal, er is toch aan verknocht. Hij geit verkleed en duidt en breid voor wem het huren wilt. De weg bezet met joeksigheid, zien honger nooit gestild. Tot s'avonds laat gaat hij ook met op stap. En dan vertelt de Ros zijn allerbeste grap. En daar gaan we! Dat is de kracht van de lach. Daar zit bij iedereen van binnen. Of ze niet meer te leren kennen. Daar krijgt ze nooit meer uit de kop. Dat is de kracht van de lach. Altijd erbij met zijn verhoren. Daar moet ik blij en luid ik strolen. Toch in echt ga niks tegenop. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. Met de vasteloven kriegt er iedereen op zijn handje. Wie de buurt en steekt er in de ton met de optocht langs de kant. Het is nooit gedaan, hij blijft maar gewoon de bontje over het land. Niet te verslaan zich voor een trombie vullen op de wand. Let's was er mug en vulde hij zich slap. Maar juist toen schaterde wij oren om zijn grap. Dat is de kracht van de lach. Daar zit bij iedereen van binnen. Of ze niet meer te leren kennen. Daar krijgt ze nooit meer uit de kop. Dat is de kracht van de lach. Altijd erbij met zijn verholen. Daar moet ik blij en luid ik strolen. Toch in echt ga niks tegenop. Een breie lach, zijn druge mop of soms gaat zelfs spot. En het klinkt misschien wel gek, maar dugst en lacht er zichzelf kapot. Dat is de kracht van de lach. Daar zit bij iedereen van binnen. Of ze niet meer te leren kennen. Daar krijgt ze nooit meer uit de kop. Dat is de kracht van de lach. Altijd erbij met zijn verhoren. Daar moet ik blij en luid ik strolen. Toch in echt ga niks tegenop. Toch in toch ga niks tegenop.
Ja.